Hoi. Oh, dit gaat fout. Hoi allemaal. Vandaag is deze video iets anders, omdat ik jullie ga laten zien hoe ik een nummer speel. Het nieuwe nummer van ADB, Ik huil alleen bij jou, wat pas echt net uit is gekomen deze week. Ik vond het een super mooi nummer, ook omdat het wat de gevoelige kant laat zien van ADB en ik kon me er ook wel in vinden. En ik ben dus gaan luisteren en ik heb ben het gaan spelen ook op gehoor. Dat doe ik wel vaker als een nummer pas net uit is en er bijvoorbeeld nog geen akkoorden en tabs online staan. En ik krijg wel vaker vragen op YouTube van, joh, hoe speel je het? Of hoe leer je het? Of kan je het eens leren? En aangezien het pas net uit is, leek me leuk om jullie dan nu mee te nemen. Ja, en ik hoop dat jullie er wat aan hebben en laat het even weten. Oké, we beginnen met de capo op de 5e fret, 3, 4, 5. We beginnen met de intro. Ik heb het op gehoor gedaan, dus het kan dus ook zijn dat je het anders wil spelen of dat je je eigen variatie van wil maken. Maar dan moet je dan voor jezelf even uitvogelen. Hoe ik hem speel is zo. Oké, we beginnen dus met een A mineur. Die speel je zo. Je zet je middelvinger op de derde snaar van boven, doe ik het even. De vierde snaar van onder. Je ringvinger daaronder en je wacht nog even met je wijsvinger. Die doe je op de tweede, maar je doet hem op die manier. Zeg maar dat je deze speel je aan en dan die zet je er dus op terwijl je de andere dus aanslaat. Je kan ook, ik doe het nu toevallig zo, maar je zou ook zo kunnen doen. Na dat ga je met je pink naar de onderste. Naar de onderste snaar. En dan ga je door naar de G. Dus wat we tot nu toe hebben is dit. Dus de G speel je met je middelvinger op de bovenste snaar. En dan de derde fret. Je wijsvinger de tweede fret, vijfde snaar. En de ringvinger op de tweede snaar, derde fret. En dan sla je de tweede snaar aan nadat je de greep gedaan is. Wacht. Dus je krijgt. Dus na de. En dan stop je hem met je. Met je hand voor een leuk effect, maar dat hoeft niet. Dat ligt heel erg aan hoe je jezelf fijn vindt om te spelen. En dan ga je door naar de C. Dus wat je dan hebt, de C speel je met je wijsvinger op de tweede snaar. Je middelvinger op de vierde. En je ringvinger op de vijfde. Dus wat je tot nu toe krijgt is, ik zal even zo. Eindig je met je duim. Je kan ook zo doen. Trouwens, het is. En voordat je doorgaat naar de C, moet je nog één keer de G doen. Dat kan ook, dus dat je. Steeds te lachen. Iemand moest het doen. Sterk zijn is geen ruimte voor een zwakke. En alles komt goed. Is wat ik zei en droeg de lasten. Eén blik was genoeg. Jij kent de vrouw achter het masker. Nu gaan we naar het stukje voor het refrein. Dat begint met een F. Daarna gaan we door naar de C. En door naar de E mineur. In de E mineur heb je alleen de
je wijsvinger en je middelvinger op de vierde en vijfde snaar. De F, tweede snaar, eerste fret, wijsvinger, derde snaar, middelvinger, tweede fret, ringvinger, vierde snaar, derde fret. En dan gaat het zo. Ik doe het met mijn vingers. Je kan ook een plectrum gebruiken. Ik kan praten met iedereen. Mezelf zijn geen probleem. Hangen met wie ik wil. Geen verschil met wie ik deel. En dan gaan we door naar de A mineur die ik net al uitgelegd. Ik kan lachen met iedereen. C. Mezelf zijn geen probleem. E mineur. Ik kan boos zijn om wie ik wil. Wat, waarom, meteen verschil. Ik huil alleen bij jou. Ik huil alleen bij jou. Ik laat alleen bij jou. Mezelf gaan alleen bij jou. Ik huil alleen bij jou. Ik wil alleen bij jou. Ik laat alleen bij jou. Mezelf gaan alleen bij jou. Dan gaan we dus naar de C. Want ik huil alleen bij jou. A mineur. Ik huil alleen bij jou, E mineur. Ik laat alleen bij jou, zelf gaan alleen bij jou. C. Ik huil alleen bij jou, A mineur. Ik wil alleen bij jou, E mineur. Ik laat alleen bij jou, zelf gaan alleen bij jou. Als er nog iets leuks aan wil toevoegen, zou je op het einde bijvoorbeeld kunnen doen. Ik huil alleen bij jou, ik huil alleen bij jou, ik laat alleen bij jou, zelf gaan alleen bij jou. Ik huil alleen bij jou, ik wil alleen bij jou, ik laat alleen bij jou, zelf gaan alleen bij jou. Zou je dat er nog aan toe kunnen voegen? Dat er nog aan te kunnen toevoegen. En wat ik bijvoorbeeld ook deed bij het tweede refrein van Ali B. Omdat ik zelf niet zo goed in rappen ben, sla ik het eerste stukje over. Alleen het tweede stukje van Dus huil altijd bij mij. Dat zou je er ook nog kunnen doen op deze manier. Dus huil altijd bij mij. Als jij iemand nodig hebt. Iemand die jou begrijpt. Iemand die jou herkent. Jouw kind als geen ander. Zelfs als je bent veranderd, vind dan je oude ik weer terug in mijn blik. Want ik huil alleen bij jou. En dan kan je doorgaan. En dit herhaal je dan op die manier. Er zijn nog twee stukjes, twee keer het refrein, wat je dus op dezelfde manier kan spelen. En nog één keer het stukje voor het refrein, wat je dus ook met hetzelfde akkoord kan spelen. Oh, ik wil er ook wel even bij zeggen dat ik zelf nooit gitaarles gehad heb. Dus dat ik ook alles mezelf geleerd heb. Dus er zullen vast dingen zijn die ik niet goed doe. Of niet goed uitleg. En het was voor mij ook de eerste keer dat ik dit deed. Dus laat alsjeblieft tips weten. Als je denkt, god, dat kan al beter. Dan hoor ik het heel graag. En er is dus ook niet echt één manier. Of de beste manier. Of dit is niet de perfecte manier om het nummer te spelen. Ik heb gewoon geluisterd. En ik heb het op mijn manier. Ik heb gewoon gevonden hoe ik het leuk vond om te spelen. Op gehoor. En het is vast niet helemaal zoals het origineel. Maar daar is een cover juist voor, om het juist je eigen te maken. En dat probeer ik altijd te doen. Maar laat het me vooral weten als iets is wat ik beter had kunnen doen. Of jullie het wel leuk vonden of nuttig. En dan hoop ik jullie snel te zien. Doei!